actie toch? Hoi, ik ben Oetjan, ik ben 11 jaar oud en ik woon hier in Weijenwoude. Ik doe een moezentrapje in mijn buiske, want ik vind traprennen altijd zo vervelend. Ik heb namelijk een spierziekte die ervoor zorgt dat het wat moeilijk is mijn spieren te ontspannen. Tje, ik ga wel even demonstreren bij dit regeerbuisje. Als ik hem nou zo probeer jippen te maken, dan wordt mijn handen als het ware net ontspannen. Dus dan, ik moet net in één keer hup jippen. Nou is het buisje gelukkig voor jippen. Als ik stand ga, dan maak ik daarna altijd een warming-up dan en dan kijk ik daarna weer goed bewegen. Ik in low springen en ik in de salto van. Alleen dan maak ik eerst altijd even een keer, 4 keer oefenen voordat het eigenlijk lukt. Soms is het vervelend bij gymnastiek, want bijvoorbeeld als bij trampoline springen, dan in de rij wacht je. En dan ineens moest heel hard naar die trampoline te ringen en omhoog springen. Nou ja, iets dwars. En dat lukt mij dus net echt goed. Ben ik voordeel, want voor mij is elke beweging een soort training. En dat zie ik er heel gespierd uit. En dat is een heel groot voordeel bij de famkes. En dit is mijn DNA.